Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het bedrag aan niet geïnde belastingen van Curaçao is meer dan 5 miljard. Dat heeft de minister van Financiën, Javier Silvania, geschreven in een brief aan parlementariër Zita Jezus Liitu. Volgens Silvania is het niet realistisch dat Curaçao nog denkt 5 miljard te kunnen innen. Maar 1 miljard moet wel mogelijk zijn, alleen moet daar snel mee worden begonnen. En de minister wil ook hard eraan werken om te zorgen dat veel niet geïnde belasting ook daadwerkelijk betaald gaat worden op Curaçao. Het Atraco-team van de politie heeft de afgelopen dagen 7 personen aangehouden die volgens de politie onderdeel uitmaken van een bende die gewapende overvallen heeft gepleegd. Het gaat in sommige gevallen nog om minderjarige jongens. Het gaat om overvallen op onder meer minimarkets en toko's. Afgelopen vrijdag vond er een plaats waarbij ook daadwerkelijk geschoten werd. Volgens de politie kunnen er nog meer aanhoudingen volgen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. In de maand juli hebben 34.000 toeristen Curaçao bezocht. En daarmee lijkt Curaçao weer op de goede weg wat toerisme betreft. We zitten bijna op hetzelfde niveau als in juli 2019, dus voor de coronacrisis. Opvallend ook is dat meer dan 22.000 van de toeristen uit Nederland kwamen. En dat is sinds het uitbreken van de coronacrisis een nieuw record. Curaçao krijgt binnenkort ook een digitaal systeem waarbij mensen via een app kunnen laten zien dat ze gevaccineerd zijn. Hierover heeft minister van Volksgezondheid Dorothy Peters-Janga een Memorandum of Understanding getekend met vertegenwoordigers van het ministerie van Volksgezondheid van Nederland. Het gaat om een zogenaamd Digital COVID Certificate. Dat kan worden gebruikt op reizen binnen de voormalige Antillen in Europa, maar in de toekomst waarschijnlijk wereldwijd. Het aantal COVID-besmettingen op Sint Maarten is de afgelopen week flink gestegen. 6 dagen geleden waren er nog 112 besmettingen, dat is nu al gestegen naar 258. Er liggen 12 mensen in het ziekenhuis en sinds het begin van de coronacrisis zijn er 37 mensen gestorven. Het aantal mensen dat zich laat vaccineren blijft nog laag, maar de overheid probeert zoveel mensen te motiveren daadwerkelijk een vaccin te halen. Het Curaçaose ziekenhuis heeft gisteren cijfers bekendgemaakt over het aantal mensen dat is opgenomen sinds 22 juli met een COVID-besmetting. Er zijn 51 patiënten opgenomen, 47 daarvan gaat het om mensen die niet gevaccineerd waren. Bij 2 mensen gaat het om mensen die wel gevaccineerd waren.
Eén persoon betreft iemand die maar 1 keer was gevaccineerd en de laatste persoon was iemand die wel 2 keer was gevaccineerd, maar kort daarop besmet raakte. De extra schrijft vandaag over een grote diefstal die in de nacht van zondag op maandag heeft plaatsgevonden bij Licores Maduro aan de Dokweg. Onbekenden hebben vele dozen whisky gestolen. De politie waarschuwt de bevolking om niet zomaar op straat whisky te kopen van mensen, maar als het wordt aangeboden, aangifte te doen bij de politie. De politie onderzoekt de roof verder. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.